We blijven nog even in de kunst- en cultuurhoek, want in Heidse vindt binnenkort een bijzondere voorstelling plaats. Het is inmiddels alweer de 20e voorstelling van een toneelvereniging die verbonden is aan de scholengemeenschap Sint Ursula in Heur. Belle en het Beest, beroemd gemaakt door een Disney-tekenfilm. Maar de musical van leerlingen van Sint Ursula in Heur is toch gans anders. Op Sint Ursula zijn de laatste voorbereidingen in volle gang. En daarvoor komen de kinderen zelfs op zondag naar school. Ik wil dood zijn! Ik wil dat mijn leven afgelopen is. Hoe kan ik leven zonder jou wel? Lachen zonder jou wel. Je hebt mijn hart geraakt. Mijn ziel gekraakt. Met jou. Het begon allemaal 20 jaar geleden. Docenten Nederlands en ook regisseuse Mai Maas richtte toen de toneelvereniging Breutje Toneel op. Het verklaart ook waarom dat de kinderen op zondag op school zijn. De toneelvereniging staat namelijk los van het reguliere lesprogramma wat hier gegeven wordt. Het is anders dan het verhaal van Disney, heel anders, maar het heeft wel ook weer grappige kanten. Het gaat over een prins die ontzettend egoïstisch is en die op een avond, en voor de rest, geen onderdak verleent. En echt zich heel egoïstisch gedrugt. De oude vrouw die betovert hem dan in een beest. En dat beest dat zal dus alleen weer een prins worden als er zijn grote liefde vindt. Nou, Belle, dat komt inderdaad op het kasteel terecht. Omdat zijn moeder verdwaald is en Belle uiteindelijk dan toch probeert om zijn moeder te redden als die in het kasteel dreigt te worden gedood. En uiteindelijk ontstaat er dan nog de grote liefde natuurlijk tussen de prins en Belle. Ik denk dat iedereen wel de film heeft gezien en nu de film ook die in de bioscoop uitkomt. En ja, ik vind het heel leuk om het te doen. En we hadden eerst ook audities en dan moest je een stukje voorbereiden. Dus ik moest ook een stukje het beest doen, maar Belle beviel me toch wel wat meer. Het beest is eigenlijk de transformatie van een hele arrogante prins die om niks geeft behalve om zichzelf en om egoïsme en om zijn eigen rijkdom en om zijn eigen spullen en om alles waardoor hij eigenlijk beter wordt. Is het een leuke rol om te spelen? Oh, ik vind het een hele interessante rol om te spelen, vooral omdat het echt niet dicht bij mijzelf staat. Want hij is heel boos heel vaak en heel erg agressief naar mensen toe, omdat hij echt wil wat hij zelf in gedachten heeft. En ik zelf heb dat helemaal niet. Het is heel fijn om mijzelf als acteur er ook in te kunnen ontwikkelen. En zo. Het is ook een vrij diepe rol. Kijk, je ziet dat hij boos is of zo, maar het is niet het standaard boos. Er ligt altijd wel een ander emotie of reden achter en dat is wel heel leuk. Maar een hoofdrolspeler kan alleen maar stralen als het oog achter de bühne klopt. Achter de schermen wordt ook druk gewerkt, zodat het decor en de kleierstukken op die af zijn. We zijn hier het decor aan het bouwen voor de musical. Wat werd het precies? Het wordt een kasteel en ook nog een stuk boerderie. Hier zijn de torens van het kasteel gemaakt. We hebben er 2 gemaakt en die hebben we losse delen gemaakt omdat ze er wel allemaal te vervoeren. We maken dus het kostuum, de jurk zeg maar voor Belle en nog 2 jurken voor de prinsessen. De een is wat meer werk dan de ander. Het ligt er een beetje aan van de Belle jurk die willen we wel wat groter maken dan de rest. Maar over het algemeen zijn ze wel ongeveer allemaal evenveel werk. Wanneer moet het klaar zijn? Nou, eigenlijk al over 2 weken of zo. Over 2 weken moet het af zijn, dus nog even doorwerken. En wilt je naar deze musical komen kijken? Die vindt plaats op 12, 13 en 14 april om 8 uur 's avonds in cultureel centrum De Bombardon in Heidse. Wat is er speciaal aan die meid? Ja, wat is er speciaal aan haar? Zeg me wie ze